Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van de menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Dag Chaya. Dag Siki. Goedenavond Farida. Goedenavond allemaal. Welkom. Jullie zijn er weer. Ik ben natuurlijk heel erg blij dat jullie er weer zijn. Vandaag hebben we een leuke programma voor jullie samengesteld. Bonotje Florencia, hoe gaat het? Leuk hoor. Vandaag gaan we hebben over wederkerigheid. Het is een heel interessant onderwerp, omdat heel veel mensen niet helemaal goed begrijpen wat het allemaal inhoudt. Maar ik wil, voordat ik eigenlijk begin, wil ik wel eventjes iets zeggen. Want goedenavond. Oh Anna, hoe gaat het? Hoe gaat het? Goedendag, goedenavond Anna. Nou, wat ik wil zeggen is dat het doel van evolutie is eigenlijk het verwerven van wijsheid. Dus het uiteindelijk idee is dat wij wijzer worden als mensen. Dus als ras ook. Niet als individu, maar ook als ras. Ja, dat is dus, wijsheid is kennis juist uitgevoerd. Ja? Maar om het doel te bereiken is het begrip van goed en kwaad gedrag essentieel. Dus wij moeten begrijpen wat goed en kwaad gedrag is. Oké? Dit programma helpt je het verschil tussen goed en kwaad gedrag te begrijpen. Dat is eigenlijk een van mijn, laten we zeggen, speerpunten van Eigen Pad. Vandaag is volgens mij moeten we nog 2 shows hebben en dan is het seizoen afgelopen. Dus, maar ik heb een verrassing voor jullie, voor degenen die altijd voor mij hier zijn. Even kijken. Amalia, goedenavond. Ik zie je. Ja, Amalia, goedenavond. Hoe gaat het? Laten we beginnen. Laat me even mijn sheets erbij pakken. Goedenavond. Even kijken, wie is dat? Ja. Ja, en laten we starten. Dus voor degenen die hier voor het eerst zijn, mijn werk is te vinden op thegreatworkexperience.com. Je kan natuurlijk ook op pikapikatalkshow.com deze podcast, deze afleveringen vinden. Op thegreatworkexperience.com heb ik ook een aantal podcasts, artikelen en onder media krijg je Eigen Pad. Goedenavond, Chalda. Je krijgt Eigen Pad onder media en RSS feed, voor degenen die niet weten wat dat is. Je kan bijvoorbeeld op je telefoon, op je tablet of zelfs op jouw computer kan je een podcast applicatie downloaden en installeren. En dan kan jij een soort van adres invoeren in jouw programma, in je podcastprogramma. Dus op dat moment krijg je dan, elke keer als ik een nieuwe podcast lanceert, krijgt iedereen zeg maar een soort van bericht dat er een nieuwe podcast beschikbaar is. Dus dat is echt een hele leuke feature. Ja goed, als je dan nog geen podcastprogramma hebt, ga gewoon eentje downloaden. Maakt niet uit welke het is, zolang ze een RSS feed accepteren, kan je die gewoon downloaden. Oké? Natuurlijk, de hele website daar is bedoeld voor mensen die meer willen weten dan normaal. Heel veel informatie op mijn website zijn occulte informatie, zijn informatie die niet laten we zeggen, op school beschikbaar zijn of door de hedendaagse zeg maar de hedendaagse wereld, zeg maar. Het is niet zomaar gefeliciteerd, dankjewel. Itel, goedenavond. Dus je kan alles daar vinden waarmee ik bezig ben. Je kan natuurlijk ook een donatie achterlaten. Ja, ik gebruik heel vaak crypto, maar ik ga binnenkort ook kijken als ik iets kan plaatsen waar je dan ook normale fiat currency, zeg maar fiat geld kan doneren. Goedenavond, dag papi. Goedendag.
Ja, mijn boek is te vinden op Amazon en op... oh, Eva heeft gelezen. Oh, dankjewel Eva. Dankjewel dat je het hebt gelezen. Eva heeft gezegd dat hij mijn boek heeft gelezen. Heel goed, je kan het op Amazon kopen. Je kan het gewoon bestellen. En ook op bol.com kan je die boek gewoon bestellen. Je hebt verschillende versies. Je hebt een Nederlandse versie, Engelse versie en Spaanse versie. Voor Spaanstaligen. Ik ben nog in de maand Spaanstalige programma's. Ga kijken hoe ik dat ga doen. In het Engels heb ik de meeste van mijn werk is in het Engels geschreven. Maar je hebt ook Nederlandse, mijn podcasts in het Nederlands en eigen pad ook in het Nederlands. Het idee was altijd om mijn nageslacht, dus mijn kinderen, iets moois achter te laten. Dus, en wat nog beter dan gewoon vrijheid. Het boek gaat over vrijheid trouwens. Voordat we beginnen, nou, voor degenen die mij al die periode al hebben meegemaakt, begrijpen dit inmiddels al, hoop ik. Ja, in de occultisme heb je zoiets van, ze noemen dat initiëren. En dus het begin is altijd een belangrijke onderwerp in het occultisme, want sommige mensen beginnen niet eens. Mensen weten niet wat goed en kwaad is, als het überhaupt bestaat. Mensen weten niet wat waarheid is, als het überhaupt bestaat, weet je wel. Want dan krijg je dit soort discussies. Nou, het idee is namelijk dit. Als je die basisdingen niet eens begrijpt, hoe kan je dan weten wat je dan in het leven doet, daadwerkelijk goed is of slecht is? Dat het goed gedrag is of slecht gedrag is. Ja, dat is het idee. Dus dit soort dingen zijn dingen die je toch wel, je moet je tijd insteken. Het wordt een beetje het grote werk van jezelf. Het is aan jezelf werken. Ja, het occulte en alle mystieke werk die daarbuiten zeg maar, beschikbaar is bedoeld voor ons beter en zeg maar, wijzer te maken. Daarvoor is die voor bedoeld. Er is geen andere reden ervoor. En ons tot een hogere bewustzijn te brengen. Als mens. Dus wijzer worden. Zodat wij uiteindelijk nummer 1 onze relatie met de anderen kunnen verbeteren. Nummer 2 relatie met de wereld waarop we leven. En nummer 3 relatie met ons en het heilige. Ja, sommige mensen noemen dat God. Sommige mensen noemen dat de bron. Of de intelligentie, ze noemen het beestje bij welke naam je er maar wil noemen. Het idee is dat je dan die 3 relaties verbetert. Oké? Dus wat ik ga vertellen vandaag is niet nieuw. Niks is nieuw onder de zon. Alles wat ik er ga over praten bestaat al, is daar al, daarbuiten. De enige wat ik doe hier is, ik breng het op een leukere manier misschien zelfs. En ook samengevat. Dat je dan, want het kan best wel een taai zijn om al die boeken te lezen. En ik ben een boekworm, dus voor mij is dat geen probleem. Maar voor mij het belangrijkste is eigenlijk, voordat we zelfs verder gaan met alles wat ik ga bespreken, ben jij bereid om het juiste te doen? Wil je het juiste doen? Want het is toch wel iets dat intern moet starten. Je moet intern het gevoel hebben van, ik wil juist doen. Ik wil het juiste besluit nemen. Ik wil het juiste pad nemen. Of ik wil het juiste doen in mijn leven. Dus het is niet religieus bedoeld. Het heeft gewoon te maken met, kan ik een beter mens zijn? Ja, je kan een beter mens zijn. Ja? Maar de vraag is dan, accepteer je dan zeg maar de juiste antwoord en veranderingen of acties wanneer ze zich voordoen? Dus wanneer ik dan zeg maar een voorbeeld oplossing voor je zet, ben je dan bereid om het te doen? Daar gaat het om. Ja? Dus ik begrijp het, sommige mensen zijn niet altijd, hoe noem je dat? Ze weten nog niet wat goed doen is. Ja? En heel vaak geef ik je voorbeelden hoe je het wel kan doen. En dan hopelijk, wanneer je het begrijpt en het internaliseert, dus je eigen maakt, dat je dan zeg maar oké, weet je wat? Ik ga het op deze manier doen. Nou, dus wat we niet willen in mijn show, wat ik niet wil, is dit soort mensen zien. Mensen die dan zeg maar, als kleine meisjes niet willen accepteren of niet willen horen wat eigenlijk gaande is. Want we leven in een wereld die, eigenlijk leven we in een hel. Oh, Farida, dit is echt een awesome question. Farida die vraagt van, wat is het verschil tussen je innerlijke zelf en je ego? Ja, dat is echt een hele goede vraag, Farida. Dankjewel voor die vraag.
Ik ga het uitleggen meteen, want hiervoor is het programma bedoeld, zodat mensen meteen een antwoord krijgen op dit soort vragen. Je innerlijke zelf is de echte zelf. Het is de zelf die direct contact heeft ook met de bron. Ze noemen dat ook God. Ik wil niet direct God noemen, want anders gaan mensen denken dat dit ook een religieus programma is. Dit is geen religieus programma. Maar wij moeten wel begrijpen, er is een hogere, laat me het even zo zeggen. En die is ook het mysterieuze kracht, of het mysterieuze, zeg maar, het geheel die ons allemaal leven geeft. Want tot nu toe kunnen wetenschappers niet vertellen wat leven daadwerkelijk is. Ze kunnen wel een beetje alles wat er daaromheen is, min of meer uitleggen. Maar het leven zelf, de bron zelf, de kern, kunnen ze niet uitleggen. En dat is ook wat heel mooie van het verhaal. Het ego, het innerlijke zelf, heeft zijn roots, heeft zijn wortel in dit eenheid, in dit geheel. Ja? Dus op het moment dat je je ogen dicht doet, zoals vorige week heb ik jullie als oefening gegeven, ik hoop dat jullie die oefening ook hebben mogen kunnen doen. Wat je ziet is dat op het moment dat je je ogen dicht doet en je gaat praten en je gebruikt je mond niet, je gebruikt je oren niet, je gebruikt zelfs je ogen niet. Je kan dingen projecteren in je innerlijke, in je geest kan je zeggen. Je kan ook praten in je innerlijke, dat is ook in principe je geest. Ja, en je kan ook horen. Dus je kan zien, horen, je kan zelfs voelen en ruiken, maar dan moet je het beter ontwikkelen. Okay? Dat is de vijfde dimensie. Dus onze 5 zintuigen is een externe versie van wat we eigenlijk intern zijn. Okay? Je kan zeggen het is een weerspiegeling. Eigenlijk het is best wel een hele goede uitleg om te zeggen dat het een weerspiegeling is van je geest. Dus als mensen vragen van hoe zie je uit geestelijk, kijk gewoon in de spiegel. Dan zie je ongeveer hoe je eruit ziet. In de geest ook. Ja? Als je dat interessant vindt. Maar ik wil wel tenminste erbij vertellen is dat de ego is nodig. De ego is niet zo slecht zoals mensen denken soms. Het kan wel slecht gebruikt worden. Maar de ego is noodzakelijk, want de ego is degene die ons individualiteit, onze individuele ervaring, zeg maar, ons helpt om die te krijgen. Dat is onze ego. Het is de ego die je ook vertelt dat je bijvoorbeeld honger hebt en dat je moet eten. Dat is deel van het ego. De ego is degene die de wereld vanuit jouw ogen, zeg maar, mogelijk maakt. Oké? Maar het is in zekere zin een illusie. Oké? Maar het is een noodzakelijke illusie, want als je begrijpt wat de bron bezig mee is, ja, met de creatie, dan begrijp je ook waarom wij allemaal een ego moeten hebben. Want de bron is eigenlijk bezig zichzelf te ontdekken, te herontdekken kan je zeggen zelfs. Ja? Dus ik leg het best wel leuk uit voor mijn kinderen in de podcast. Ik zeg, je moet je even voorstellen dat ik almachtig ben. Maar op een gegeven moment ga je dan vragen, wat is almachtig zijn? Wat bedoel je dan almachtig zijn? Is het niet beter dat je dan ervaart wat almachtig is? En zo begon de creatieproject. Dit is een hele simpele, een hele basismanier om het zeg maar uit te leggen. Natuurlijk in het occultisme is dit vele malen dieper en met meer sausje misschien zelfs uitgelegd. Maar in de kern, dit is het. Het is gewoon de zeg maar God die dan een reis heeft besloten om een reis te maken om het zelf te ontdekken. En daardoor heeft hij zichzelf, kan je zeggen, in verschillende, laat me het even zo noemen, in verschillende mensen gemanifesteerd. Dus hij kijkt naar de creatie vanuit ons allemaal. Dus wij zijn allemaal deel van hem. Ja? Of we goed mensen zijn of slechte mensen zijn we allemaal deel van de Almachtige of de grote bron, de grote intelligentie, de hogere intelligentie, waar mensen ook God noemen. Dus de innerlijke zelf is de ziel
en de intellect van het individu, dat is de innerlijke zelf, ja, hoe je gevoelens, de gedachten die je hebt, et cetera, et cetera. En de ego, die geeft jou het concept van individualiteit. Is belangrijk, want je wil ook ervaren. Oké? Dus ik hoop dat dat duidelijk is nu, Farida. Maar het is een hele mooie vraag. Heel mooie vraag. Ja, dus wat ik ben trouwens vergeten, is deze plaatje. Sommige mensen hebben hun hoofd niet in het zand, maar in een kont. Dus die willen we ook niet hebben. Dus er zijn verschillende typen en deze vergeet ik altijd. Dan zeg ik, oké, dit keer neem ik het wel mee. Ja, er zijn mensen die hun hoofd in een kont hebben. Ja, en dan mensen die hun hoofd in het zand stoppen. Ja, allemaal, al deze drie is niet handig. Ja, en je werkt ook tegen jezelf in. Oké? Het idee is om jezelf te leren kennen. Want naarmate je jezelf leert kennen, dan leer je ook minimaal, tenminste deels van het hoger intellect ook leren kennen. Dus je leert, zeg maar, vanuit het kleine leren kennen, vanuit het zelf leren kennen, leer je ook het grote. Ja? Dus het is echt heel belangrijk. Het doel. Ik heb een klein beetje al verteld wat het doel is. Voor degenen die al dit programma al deze weken al hebben gekeken, die begrijpen wel wat het doel is. Het kern is dat jullie juist handelen. Dat is het. Begrijpend juist handelen. Want er zijn heel veel mensen die rondlopen en die heel verzekerd zijn van zichzelf, maar ze hebben geen flauw benul wat ze aan het doen zijn. En dan kunnen ze wel zeggen van ja, ik weet wel wat ik doe. Nee, je weet niet wat je doet, omdat je niet begrijpt de basisconcepten. Ja, nogmaals, ik zeg niet dat ik alles weet, ja, maar laat me het even zo zeggen, tenminste, de oplossingen die ik breng zijn niet slecht. Ze zijn beter dan de troep die we nu hebben. Oké? Dus natuurlijk, het idee is dat als we allemaal op een bepaald niveau denken, en ik hoop dat jullie allemaal voorbij gaan qua bewustzijn, op het moment dat je dan zeg maar dat niveau hebt, dat je dan zegt van oké, weet je wat, we kunnen dit beter doen en anders doen. Oké? Want hoe het nu gaat, we gaan richting de hel in. Daar gaan we naartoe. Ja? Dus er is geen wijsheid in kennis. Dus je moet iets mee met de informatie gaan doen. Al is het maar jezelf beginnen aan jezelf te werken. Ik zou altijd zeggen van, maar Glenn, hoe beginnen we? Begin met jezelf. Begin met jezelf en sta voor wat jij zeg maar in weet. Niet geloof, weet. Je weet het. Als je het weet, sta erop. Oké? Vandaag heb ik gekozen voor de geliefde. Dat is een hele, voor wederkerigheid is dit een prachtige voorbeeld. Dit is de samenwerking tussen de vrouwelijke. Dit is trouwens de Adam, het verhaal van Adam geschreven in de tarotkaarten. Ja, je krijgt hier dan zeg maar de vrouw. En de vrouw vertegenwoordigt de vrouwelijke kracht. Hier heb je de slang. Je ziet het daar, met die vrucht hier. Ja, dit is dan zeg maar de boom van kennis. Ja, het verschil begrijpen tussen goed en kwaad. Dit gaat het allemaal om, mensen. Ja, dat men moet gaan beginnen te begrijpen het verschil tussen goed en kwaad. Want goed en kwaad bestaat. Oké? Dus, en dan heb je hier voor de tweede keer, want in de eerste keer zag je dit noemen ze eigenlijk in het Hebreeuws de keter. Dat is het licht. Het is niet zomaar een licht. Dit lijkt op een zonnelicht, maar in principe, laat me het even toch wel zeggen dat het de reflectie is van keter. En meer, dus dat dit dan de zon is. Oké? En dan heb je hier zeg maar een engel. En die engel representeert dan zeg maar de super consciousness. Hier heb je ook het verschil tussen de onderbewustzijn. Adam is dan de representatie, de masculine kracht. En die representeert ook de bewustzijn. De onderbewustzijn is de vrouw. En de bewustzijn is de man. Ja? En dan heb je hier dan zeg maar de superbewustzijn. Dat is dan zeg maar de bewustzijn boven ons. Ja? En die voedt eigenlijk, die is degene die dan de samenwerking tussen de onderbewustzijn en de bewustzijn versterkt. En beter maakt. Tot een krachtige, zeg maar, samenwerking. Ja? Ja, even kijken. Ja, oké. Oké, dus ik denk dat ik
die Farida jou... Ja, ik denk dat ik jouw dingen al heb beantwoord, toch? Die vraag. Maar goed, even terug naar de geliefde. Dus je hebt de samen... En hier komt het, mensen. En ik ga dit stukje... En waarschijnlijk komende zondag gaan jullie me weer zien in Pika Pika. En we gaan praten over man en vrouw. Even heel stiekem iets vertellen, maar dit heeft echt alles mee te maken. De samenwerking tussen man en vrouw. Dus het probleem is namelijk dit, en dit zie je ook in de geestelijke. Op het moment dat de man, zeg maar, een soort van de vrouw wil gaan beheersen, die wil gaan vertellen wat hij moet doen, zeg maar, dan gaat het fout. En op het moment dat de vrouw alleen de man gaat vertellen wat hij moet doen, gaat het ook fout. Nou, de actieve kracht is de man. Dus het start altijd bij de man. Maar de man presenteert het idee bij Eva, bij de vrouw. Oké? Op het moment dat dat gebeurt, ja, want eigenlijk kan je zeggen, Eva heeft in het lichaam van elke persoon, de onderbewustzijn is het dichtst bijzijnde God, de onderbewustzijn. Maar de onderbewustzijn, die moet samen met het bewustzijn, dus de Adam, moeten ze tot een gebalanceerde, evenwichtige besluit komen. Maar dat betekent dat Adam geïnformeerd moet zijn. Dat is het probleem. Adam is heel vaak niet geïnformeerd. En waardoor Adam domme fouten doet, want die gaat doen wat Eva zegt, zonder na te denken, zonder de logica. Ja, samen worden ze in balans. Maar ze moeten samenwerken. En dit is dan zeg maar het hele gevecht continu tussen man en vrouw. En waardoor ook relaties heel vaak ook verkeerd gaan. Want de vrouw die doet wat hij wil en de man dito, zeg maar, hetzelfde. Oké? Dus idem dito. Dus we moeten eigenlijk de samenwerking versterken. Dat is eigenlijk het hele doel. Dit heeft ook te maken, als wij dan als mensheid zijn wij ook de vrouw. In de Bijbel praten ze over de bruid. Ja? En dat is dan zeg maar ten opzichte van. Hè? Dus de menselijke ras ten opzichte van de creatie, ten opzichte van God, kan je zeggen. Ja, zijn wij de bruid, de vrouw. En dan heb je dan, Adam is dan zeg maar gerepresenteerd als Jezus zelf, zeg maar. De superconsciousness. Oké? Dus wij moeten ook die actieve, die wijsheid nemen. Van boven. Oké? Dus leerbaarheid is eigenlijk heel makkelijk. Dat heb ik ook al heel vaak over gehad. We hebben als je rigide twijfels hebt waarover ik ga praten. Of als je naïef bent of te goed gelovig bent. Dan ga je niks leren. Maar als je dan zeg maar gezonde twijfels hebt en open geest. En open geest om te leren en te veranderen. Dan heb je heel veel aan deze show. Ja, en dan hebben we even Novel die vraag, hoe kunnen we dan in principe samen versterken? Nou, het begint met communicatie sowieso. Want dat is één manier van communicatie. En een van de dingen is van, wat wij aan het denken zijn samen, is het gebaseerd op waarheid. Want waarheid is objectief, vergeet dat niet. Oké? Dus eerst bekijken wat waar is. Ja? En dan verder gaan. Want de vrouwelijke kracht is de intuïtieve kracht. Is ook nodig. Weet je, soms zeggen ze die onderbuikgevoel die mensen hebben. Ja. Dan heb ik Anna die zegt, vrouwen zijn geboren met een vrouwelijke karakter en de mannen met een... Ja, dat klopt. Het mooiste is beide een tussenweg zoeken. Tenminste is waar... Ja. Nee, het is... Dat is het ook. Ik ga je ook laten zien, want in de Kabbalah, want ik ga ook een seizoen inlassen waar ik al deze mystieke en occulte dingen gewoon naar boven breng. Zodat als je dit soort bijvoorbeeld numerieke waardes en tarot en Kabbalah en al deze methoden van het occultisme ga ik allemaal de-occulteren, kan je zeggen. Dus ik ga het allemaal duidelijk maken voor mensen. Tenminste het begin. Dat je dan begrijpt waar het over gaat en dat je dan zelf besluit om het reis te gaan doen. Maar de masculine kracht en
de vrouwelijke kracht moeten altijd samenwerken. Vergeet niet, hè, die 2 hersenhelften die ik erover had in eerdere shows. Ja? Je hebt dan de mannelijke, dat is dan de linkerkant van de linkerkant van die persoon. Dat is dan de mannelijke. En aan de rechterkant is de vrouwelijke. Vrouwelijke zijn meer creatief, mannelijke zijn meer logica. Die 2 moeten samenkomen. Want, en heel vaak zelf zeg ik, je hoofd moet buigen voor je hart. Oké? Dus dat is ook het geheim van al deze occulte kennissen. Gaat over je hart. Ja? Hoeveel liefde heb je voor je naaste? En hoeveel liefde heb je voor de natuur? En hoeveel liefde heb je voor God, kan je zeggen. Oké? Dus het heeft te maken met de samenwerking tussen liefde en samenwerking met kennis, logica. Oké? Heel vaak gaan ze niet gepaard. Waardoor mensen uit balans gaan en in extreme gaan besluit nemen. Of te emotioneel zijn ze, of te logisch zijn ze. En dan zie je heel vaak ook het verschil tussen de westerse wereld en zeg maar het niet-westerse wereld. Westerse mensen, altijd logica. Ja? Zijn heel goed in. Alles moet allemaal met de grafieken, alles moet netjes uitgespitst worden, alles is logisch. En ze schakelen het hele gevoel weg. Het hart is dood. Oké? Maar aan de andere kant van de extremiteit, zeg maar, het extreme, is dan bijvoorbeeld in het zuiden, krijg je altijd mensen die heel emotioneel zijn. En die alles alleen maar tot in emoties zijn, continu aan het huilen, whatever. En het zielig gedoe allemaal. Oké? Dus daar gaat het niet om. We zijn niet gemaakt om extreem te handelen. Wat nu heel erg gaande is ook. Ja? Dus we gaan ook niet deze dingen bespreken. Trouwens, dus onze oplossingen zitten niet hierin. Heel veel mensen denken van, we gaan de politiek vragen om te helpen. Gaat niet werken. Ja? We gaan de gefinancierde wetenschap vragen om te helpen. Gaat ook niet werken. Gefinancierde wetenschap zijn eigenlijk wetenschap die eigenlijk, zoals ik zeg, gefinancierd is. Dus die op het moment dat ze de waarheid hebben ontdekt zelfs, dat ze dan bereid zijn om nog steeds de waarheid zeg maar te verdoezelen, weg te halen, weg te stoppen. Zolang ze zeg maar hetgene waarin ze geloven propaganderen. Daar gaat het eigenlijk meer om. Het geloof van hun te propaganderen en ook bewijst het tegendeel, gaan ze toch nog steeds zeggen van ja, nee, het is niet waar. Het is hoe wij in geloven. Ja? En dan heb je dan ook religie, is ook niet. De religie heeft ook zijn plaats in onze maatschappij, maar het is allemaal niet, het is niet waaruit wij de plek waaruit wij dan zeg maar onze oplossing gaan krijgen. En geld is het hart van ze allemaal. Geld is het, als we praten over geloof, iedereen gelooft in geld. Oké? Dus daarom noem ik ze ook geloofssystemen. En ik ga vandaag uitleggen waarom ik ze ook geloofssystemen noem, al deze dingen. Oké? Dus heel veel mensen praten over geluk, gezondheid, vrede, vrijheid en welvaart, maar er is kennis daarvoor nodig. Je moet wel weten hoe je daaraan komt. Het gaat niet zomaar, want jouw gedrag en wat jij doet heeft zeker weten heel veel invloed hierover. Ja? Dus of weten we niet hoe we er daaraan moeten komen, want in ons leven, als we dan gaan kijken rondom ons heen, ja, mensen lijden nog steeds, zijn hongersnood is groot, we zitten in een vreselijke, kwaad wereld. Vreselijk. Ja. En het komt niet door God hoor. Het komt door ons. Jij en ik. Eigenlijk meer. Ik niet in ieder geval. Ja. Dus, want ik doe mijn best. Ik ben bezig. Hoeveel mensen zijn bezig? Hoeveel mensen kunnen dat zeggen? Oké. Ja. Dus als de kennis verbreekt. Als we de kennis niet hebben. Of we negeren die kennis. Dan gaat het niet gebeuren. Bon. We hebben al 6 van de 7 principes besproken. Maar voordat ik verder ga met de verdere uitleg, gaan wij voor advertenties en zijn we over een paar minuten weer terug. Oké?
Bienvenido a su botánica, el gran poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros, en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributos para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Oké. Dus we hebben gehad over waarheid. Oké? Dat is eigenlijk het fundament. Hier gaat het over, de waarheid. En heel vaak, wij denken dat mijn waarheid is niet jouw waarheid. Nee, je hebt een opinie, dat mag je hebben, maar dat haalt de waarheid niet weg. Ja? En je kan ook anderen, want dit houden we ook van in Nederland om te doen. We houden van om naampjes te bedenken over dingen. Om te verduisteren. Om dingen, zeg maar, om de waarheid, zeg maar, te verdoezelen. Weg te halen van je ogen. Ja? Om het in het, zodat je, maar op het moment dat je niet in waarheid handelt, dan handel je in de donker. En je kan niet zoveel verwachten als je in de donker handelt. Ja? Dus als iemand jou de waarheid ontneemt, dat is ook deel van kwaad gedrag. Ja? En deze dingen moeten stoppen op een gegeven moment. Want in de wereld waarin we nu leven, deze dingen worden te veel. En wij accepteren het te vaak en te veel. En we moeten nu met onze vrije wil zeggen stoppen, niet meer. Ja? Want je hebt een vrije wil. En het hogere respecteert jouw vrije wil. Dus als je nee zegt en op je nee staat, ja, want dat is het belangrijkste, je moet staan op je nee, dan heb je hun, zeg maar, het hele, laten we het even voor het gemak, de hele hemel aan jouw kant. Oké? Dus je moet in waarheid gaan beginnen te handelen. Je hebt geen keuze eigenlijk, als je tenminste vrij wil zijn. Er is ook een andere les die de tarotkaart van de geliefde ons leert, is dat vrijheid alleen maar uit liefde voortvloeit. Ik hoop dat jullie zijn niet vergeten de lessen die ik heb laatst erover gehad, dat de twee poolgevoelens, het gevoel van bang, dus angst, en het gevoel van liefde. Het gevoel van angst automatisch creëert een disbalans in onszelf. We gaan dan in chaos handelen en we projecteren automatisch chaos in de wereld. Automatisch, per definitie. Oké? En dan heb je dan aan de andere kant het liefdegevoel. En het liefdegevoel zet ons in evenwicht en projecteert orde in de wereld. En uiteindelijk ook meteen vrijheid. Want daar gaat het om. Vrijheid krijg je in orde. Wanneer dingen geordend zijn, dan komt vrijheid. Dat is dan een van de resultaten. Dus de orde is in vrijheid en vrijheid is in orde. Bon? Dus we hebben over gerechtigheid over gehad. Ja? Dus goed en kwaad bestaat. Ja? Want anders kan je niet rechtvaardig handelen. Anders kan je zeggen van dit is goed en dit is niet goed. Ja? Want ze moeten bestaan om te zeggen van dit is goed, dit is niet goed. Ja? En het is gebaseerd op waarheid. Al die dingen zijn gebaseerd. Moraliteit in het algemeen is gebaseerd op waarheid. Dus er is heel vaak gaan we in het relativisme. Ja? Morele relativisme noem ik dat. Ja? Want wat voor mij moreel is, niet voor jou moreel. Bullshit. Oké? Bestaat niet. Er is een objectieve moraliteit. En die is gebaseerd op objectieve waarheid. Dus goed en kwaad bestaat. En dan op het moment dat jij dan goed handelt, dus zonder dat andere mensen pijn te doen, ja, praat je over een goed gedrag.
Ja? En dat is dan ook moreel. Op het moment dat je iemand pijn doet en het leven kapot maakt, praten we over immoraliteit. Het is eigenlijk heel simpel. Ik leg het alleen maar uit, zodat je dan weet waarop het gebaseerd is. Oké? Dus dan heb je ook harmonie. Het idee is dat wij in harmonie gaan leven met de natuur, met elkaar, maar ook met de kosmos. Maar deze harmonie is wederom weer gebaseerd op waarheid. Ja? Dus op het moment dat mensen mij zeggen van ja, maar waarom ben je niet één met de rest van de wereld? Waarom kun jij ook niet wat de wereld doet ook doen? Want de wereld die handelt nu op dit moment niet in waarheid. Zo simpel is dat. En waarheid is meetbaar, is objectief. Dus maar je moet als persoon tijd nemen, ja, en jezelf onderwijzen, zodat je begrijpt dat de waarheid objectief is. Tenminste, het kijken naar dit programma is het begin. Ja? Maar als je dat goed begrijpt, want ik heb in deze aflevering hebben we gesproken over de 7, zeg maar, hermetische principes, ja, waarop alles is op gebaseerd. Het is allemaal niet zo moeilijk, maar je moet het wel begrijpen en je moet het zelfs tenminste weten. Heel veel mensen weten het niet eens. Dat brengt automatisch evenwicht met ons onderling, met evenwicht tussen ons en de natuur en evenwicht tussen ons en de creator. Ja? Dat automatisch brengt orde. Ja? En uiteindelijk ook wederkerigheid. Daar gaan we vandaag over hebben. De wederkerigheid, zoals ik zei, mannelijk en vrouwelijk. Het mooie samenwerking tussen, er is een bepaalde ritme. Ik ga het zo direct heel goed uitleggen wat het eigenlijk in de kern is ook deel van karma. Ik ga ook karma een klein beetje bespreken vandaag, zodat de mensen het niet weten. Dus onze wereldbeeld, hetgene wat binnen is, die moet schoon zijn. Die moet gebaseerd zijn in waarheid. Onze geloofssystemen moeten gaan veranderen. Want de geloofssystemen waarmee we nu rondlopen, die veroorzaken het problemen die we nu rondom ons heen zien. Oké? Dus wat er binnen is, intern, ja, dus dat is jouw wereldbeeld. En die mag eigenlijk niet vergiftigd zijn. Het is nu vergiftigd. Hoe vergiftigt de donkere occultisten, hoe vergiftigt ze hun nu de wereld? Heel makkelijk. Door de media. Massamedia. Je krijgt online of op televisie krijg je het nieuws te horen. En dan gaan ze, of Hollywood, ze gaan films laten zien. En dan neem je bepaalde concepten als je eigen. Je denkt dat dat de waarheid is. En dan ga je het internaliseren. Het wordt een deel van jezelf. Van jouw persoonlijkheid. En op het moment dat dat gebeurt, dan kan je of een monster maken van je persoonlijkheid, of laten we het even een Christus maken van je persoonlijkheid, zeg maar. Maak niet de fout en denk dat het goede dom is, slap. Ja, dat is wat de donkere occultisten jou hebben verteld. Ja, dat is niet het geval. Maak die fout niet. Heel vaak maken mensen die fout dat het goede oneindig genadevol is. Ja? Genade, die komt wel. Dat klopt. Wat ik nu aan het doen ben, kan je zeggen, is genade. Is deel van liefde. Maar dit is niet voor eeuwig. Begrijp dat. Dus op een gegeven moment moet men wel beginnen te zeggen van, oh, ik ga mijn gedrag veranderen. Want anders komt het net als bijvoorbeeld het vloed. Vloed is niet een Bijbels verhaal. Dit krijg je in verschillende mystieke bronnen en verschillende zelfs Indianen die hebben deze verhalen ook in hun boeken en hun geschriften. Die praten ook over, zeg maar, de zondevloed. Oké? Is niet hoe de christenen het naar voren hebben gebracht. Het heeft wel een klein beetje mee te maken, maar het punt is dat op het moment dat men niet besluit om in harmonie te leven met de natuur en met de kosmos, dan gaat de kosmos zelf het verhaal in handen nemen. Ja, ik krijg hier, het voelt alsof het vechten is tegen grote machten en wij als mensen machteloos zijn. En we zijn het niet, hè, Farida. We zijn het niet. Maar dat is ook nogmaals, ze laten ons denken dat we machteloos zijn. Ik kan het zelfs anders brengen. Laten we eventjes zeggen dat democratie de ideale vorm van samenwerking is. Ik ben niet voor democratie trouwens, voor de duidelijkheid. Maar laten we zeggen dat democratie een vorm is dat wij kunnen gebruiken voor onze samenleving.
Ja? Wie zet die mensen aan de macht? Dat zijn die mensen die hebben gestemd, toch? Die mensen die hebben gestemd betalen ook belasting. Voor wie moet de politie en de militairen werken? Wie betaalt ze? Maar nu, wat doen ze? Jij betaalt de politie en jij betaalt de militairen. Maar op het moment dat je tegen een beleid bent van de regering, sturen ze jou, de politie, naar wie? Naar ons toe. Wij betalen de politie en nu, dit is dan zo krom van de wereld. Jij betaalt iemand, zodat ze dan genoeg gereedschap hebben om tegen jou te vechten. Hoe crazy is dat? Hoe gek is dat? En we geloven nog steeds in dit soort... En dat is weer geloven. We geloven in dit soort systemen. Heel bizar, zegt hij. Ja, Novel zei ja, bizar. Het is heel bizar. Jij betaalt ze op het moment dat je tegen de regering bent, dan zeg je, of tegen de ideeën. Je zegt tegen ik wil dat niet hebben. Ik wil niet QR-codes hebben om naar een restaurant te gaan. Ik wil die dingen niet. Wat gaan ze doen? Politie naar je toe sturen. En dan jij betaalt de politie. Ja? Hoe gek? Hoe lang moeten we dit soort dingen accepteren, mensen? Je moet gewoon stoppen. En als wij het niet stoppen, gaat de natuur het stoppen. Ja? En als de natuur het stopt, dan kan ook betekenen dat jij ook de pijp uitgaat. Ja? Dus we moeten echt gaan zeggen van nee, we gaan nu volgens de natuurwetten gaan we handelen en gaan we leven met elkaar. Oké? Dus dit is wat de show is voor bedoeld, dat jullie dan met jullie vragen komen. En ik geef je ook de oplossingen, want ik ga zo direct, ik wil niet vooruit lopen, maar ik ga zo direct, maar je hebt de macht. Want je kan ook gewoon nee zeggen. Dat is eigenlijk meteen ook een geheim. Voor de vrijmetselaren die misschien mij ook luisteren, dit is dan een van de geheime woorden van de 33ste graad metselaar. Ja? De 33ste graad metselarij. Ja? De 33 is ook een hele mystieke nummer trouwens. Ja? Want Christus was 33 jaar wanneer hij dan zeg maar zijn mysterie is begonnen. Maar het nummer 33 is heel erg een mystieke nummer. Het heeft ook met andere dingen te maken. Maar het punt is dat op het moment dat je dan begint met deze, laten we zeggen, scholen, occulte scholen. Op het moment dat je de 33ste graad bereikt, is een van de verloren woorden die ze je leren, is nee. Want je bent een soevereine mens. Je bent niet een mens onder een staat. Ook al wil je dat trouwens, is het niet mogelijk. Want je kan je verantwoordelijkheid, is gek. Je kan je verantwoordelijkheid niet aan iemand anders geven. Ja? Dus dit is dan het kromme van de hele wereld. Daarom moet je dan wakker worden. Want het kromme is dat dingen die wij denken dat normaal is, ja, is eigenlijk abnormaal. En dingen die we denken dat abnormaal is eigenlijk normaal. Dus als ik hier te zitten, quote-unquote, preken van mensen, je bent soeverein. Heel veel mensen zeggen, ja, maar het is een beetje raar. Dat is juist normaal. Snap je? Maar ik heb een vraagje. Ik zie de mensheid als samen sterk. Ja, net als een kolonie mieren die samen meer kan bereiken dan één. Ja, dat klopt. Dus wij moeten gezamenlijk nee zeggen. En als wij gezamenlijk nee zeggen, dan is er gewoon geen keuze. Dan moeten ze doen wat we willen. Want de bedrijven, de regering, op een gegeven moment kunnen ze niet meer zeggen. Zelfs, ik roep zelf de polities en de militairen. Ga niet meedoen aan dit immorele werk. We hebben een hele show over de Great Reset over gehad. Wat ze dan mogelijk zouden kunnen doen. We weten allemaal, en ik doe een knipoogje. We weten allemaal, dat gaan ze waarschijnlijk doen. Want altijd zeggen ze, ja, we gaan niet, het is niet verplicht. En wat doen ze? Indirect gaan ze verplichten. Wat immoreel is ook. Dus, wat ik wil zeggen is namelijk dit. En nu ga je het begrijpen. Als wij immoraliteit zaaien, oosten we immoraliteit. Oké? Daar gaat het om. Ja? Dus Farida vraagt, hoe ga ik daarmee om? Nee. Ik, individu, zeg nee. Ja? Ik ben eigenaar van mijn lichaam. Niemand is eigenaar van mijn lichaam. Ik ben verantwoordelijk voor wat ik doe.
Niemand is verantwoordelijk voor wat ik doe. En ik ben ook verantwoordelijk voor mijn lichaam. En niemand is verantwoordelijk voor mijn lichaam. Dus, als iets gebeurt met mij, kan ik niet zeggen van, ja, maar hun hebben me verteld om het te doen. Ja? Of daarom proberen ze dit onder het mom van vrijwilligheid, proberen ze je te prikken. Ja? Want ze zijn ook heel voorzichtig, want ze weten, deze soort wetten, weten ze drommels goed. Maar ze weten ook dat de mensen heel naïef is, en heel goed gelovig is, en eigenlijk ignorant is. Ze weten niet. En ze geloven maar in de zogenaamde expert die we naar ze toesturen. Je bent gek. In ieder geval. Dus, binnen is belangrijk om te veranderen. En het gebeurt. Dat is het grote werk ook. Je moet binnen beginnen te veranderen. Kennis vergaren. Begrijpen. Lezen. Jezelf inlezen. Begrijpen hoe de wereld, eigenlijk hoe je zelf in elkaar zit. Ja? En dan, er is een occulte gezegde. Waar je bent, daar zal je zijn. Dus het is allemaal niet zo moeilijk hoor. Ja? Dus als je om je heen kijkt, daar is qua bewustzijn, daar is waar de mensheid is nu. Okay? En dat moet veranderen. En hopelijk dragen we een steentje bij met dit programma. Ja? Of dan zeggen ze wat je zaait, oost je. Ja? Dat zijn hele normale dingen. Dus op het moment dat je in slavenstructuren gelooft, wat oost je dan? Je kan niet vrijheid oosten. Je oost slavenstructuren. Dat is wat je oost. Je kan niet slavenstructuren oosten en denken dat je vrij kan zijn. Het werkt niet zo, mensen. Dus je kan ook niet zuurzak planten en verwacht je mango. Het werkt toch niet? Dus dat is wat mensen moeten beginnen in te zien. Ja? Ja? Ja, hier zegt Eva. Satan kinderen, ja. We zijn ook er is heel veel satanische concepten aan ons verkocht. Dit is wat Majestic zegt. Alenka. Ja? Satan kinderen, letterlijk. Pratend over 666. Want dat is de status van 666. Wanneer we dan zeg maar ideeën hebben. Ik ga je één ding uitleggen mensen. Satan betekent tegenstander. Het betekent niet het tegen de waarheid eigenlijk. Het betekent niet per definitie dat je een duivelaanbidder bent. Heel vaak denken mensen van, oh, als je satanist bent, dat betekent dat je een duivelaanbidder bent. Dat is niet het geval. Een satanist is iemand die de satanische gedachtegangen en satanische denkconcepten, dus de satanische concepten, mee rondloopt. En die krijgen we in de massa, in de media. En die krijgen we in Hollywood bijvoorbeeld. Al die concepten. Het is allemaal niet zo moeilijk hoor. Ja? Want als je zelf niet op de hoogte bent van hoe het anders kan, dan geven ze je de enige oplossing die je hebt. Oké? Dus je wordt overspoeld met informatie en zogenaamde complottheorieën. Soms zie je door de bomen het bos niet meer. Hoe weet je of de informatie komt? Dat is een goeie. Wat ik doe, Eva vraagt mij, hoe weet ik dat als een informatie waar is of niet, of corrupt is? Nou, er zijn twee manieren hoe je dat kan doen. Eentje is, je moet even kijken intern, want wij hebben allemaal contact met het hogere. Dus de vraag is, harmoniseer dat met je hart, kan je zeggen. En dat kan een beetje vaag zijn. Maar het punt is dat heel vaak als je iets denkt en dan iets anders voelt, dan weet je al dat iets niet goed is. Heel vaak wat we doen is, we duwen het hart aan de kant dat is dan zeg maar, we overschrijven het zeg maar en we gaan doen wat we alleen maar denken, die quote-unquote logisch denkt. Wat je denkt moet ook harmoniseren met je hart. Doe ik anderen pijn? Doe ik de natuur pijn? Ben ik iets slechts aan het doen? Je voelt het in je hart. De meeste mensen kunnen dat. Ja? En voor de mensen die het niet kunnen, dan heb ik een ezelsbruggetje. Het is heel simpel. Gaat het tegen je vrijheid in? Nummer 1. Je vrijheid is centraal. Onze voorouders zijn doodgegaan voor wat? Voor onze vrijheid. Ja? En ze hebben de neiging om slavernij vrijheid te noemen. Dus je moet wel begrijpen wat vrijheid inhoudt. Ja? En nummer 2 is, ga je tegen het leven in. Alles wat tegen het leven ingaat, is per definitie
kwaad zelfs. Niet eens slecht, gewoon kwaad. Ja? Dus nummer 1 is vrijheid. Nummer 2 is het leven zelf. Ben jij aan het handelen? Ben je het leven aan het vermoorden? Ben je het kapot aan het maken? Ja of nee? Dat is dan de vraag die je moet stellen. En nummer 2 is, ja, jouw vrijheid. Ja? Die 2 dingen moet je moet het niet overgeven. Je moet het niet wisselen voor niks anders in het wereld. Want die 2 heb je nodig voor je eigen evolutie en voor je eigen ontwikkeling. Heb je vrijheid nodig. En je hebt je leven nodig daarvoor. Oké? Dus dat is een van de manieren hoe ik het heel makkelijk aan kinderen uitleg. Van als wat tegen het leven gaat en de vrijheid van het leven is per definitie kwaad. Oké? Dus, als de wereld, is de vraag gesteld, als de wereld slecht en corrupt is, wiens schuld is dat? Ja, het is niet van God hoor. Ja, van die slimme rikken die komen, ja, maar als God bestaat. God bestaat. Ja, dat is nummer 1. En jij bent degene die de wereld op deze manier heeft veroorzaakt. Met jouw satanische geloofssystemen. Punt. Daar gaat het om. Dus ga niet iemand anders de schuld geven van iets dat jij moet doen. Wij hebben als mens de verantwoordelijkheid op deze fysieke wereld. Het is een wereld van oorzaak en gevolg. Wij veroorzaken dingen en wij ervaren de gevolgen ervan. Ja? Dus de vraag die ik stel aan heel veel mensen is namelijk dit. Ja, Mickey zegt ja. Dus daar gaat het om. De vraag is namelijk dit, mensen. Hoeveel hou je van je kinderen? Ik hou zoveel van mijn kinderen dat ik nu hier kom en dit aan jou vertel. En aan de verschillende mensen vertel. En ik maak een hele website zodat ik die informatie vrij kan geven. De vraag is hoeveel hou je van je kinderen? Want we maken nu hel op aarde. Onze kinderen gaan dat erven. En als ze deze informatie niet hebben, God verhoedt ons. Beschermt ons. En ik meen het echt serieus. Oké? Hoe wil je de wereld achterlaten voor ze? Maar hoe wil je de wereld achterlaten voor jezelf? Voor degene die papiamento kunnen praten, je moet eventjes naar de Pika Pika Talkshow verhaal, waar ik met Rita praat over reïncarnatie. Mensen denken dat ze, we gaan even gezellig doen. Laat maar zitten hoor. Je komt niet meer terug. Je komt terug. En je komt terug in diezelfde troep die je hebt achtergelaten. Want eigenlijk wat de universum jou vertelt is van, je hebt je kamer vuil gemaakt en je gaat je kamer opruimen. Snap je? Zo werkt het. En dat is karma. Karma is niet, hij leert je alleen maar. En je doet het uit liefde, want je houdt van je kinderen. Daarom probeer je je kinderen op te voeden. Nou, je kan zien dat wij de kinderen van de God zijn, want die titel wil iedereen hebben. Ik ben een kind van God. Iedereen wil die titel hebben. Meestal zijn ze meer kinderen van Satan dan van God. Maar goed, laten we eventjes dat. Ja? En de vader wil wat doen. Zijn kinderen opvoeden. Ja? Je moet begrijpen wat goed en kwaad is. Moreel maken. Ja? Want onze concepten van moraliteit is ook helemaal scheef trouwens. Ja? Dus, de enige politieke. Ja, al heel snel God beschuldigen voor alles. Dat is het. Iedereen beschuldigt God. God doet dit. Dat. Nee, jij. Jij bent verantwoordelijk. Er is geen andere keuze. God komt. Kijk, we hebben altijd deze extreme. Tussen 2 polen zitten we altijd. Of denken we van, we hebben God niet nodig. Ik ga het alleen doen. Of denken we van, God gaat het allemaal oplossen. Het is allebei, mensen. Het is allebei. De creator heeft ons die 7 principes gegeven, waarheid gegeven eigenlijk, om ons de weg te geven van wat wij moeten gaan doen. Hoe we onszelf in harmonie kunnen handelen met hem. Daar gaat het om. Als je gelooft in God of niet, het kan me niks schelen. Het heeft allemaal niks mee te maken zelfs. Wat je gelooft. Mensen kunnen zeggen, ik geloof niet in de zon. Prima. Het is nog steeds daar. De natuurwetten zijn nog steeds daar. En die zijn daar om ons uit te leggen hoe we moeten handelen. Punt, basta, einde, verhaal. Ja? Dus je moet het zelf gaan beginnen te doen nu. Dus dat betekent, als je echt gaat harmoniseert met de waarheid, ja, dan ben je genadeloos tegen het kwade. Genadeloos. Je gaat niet eens accepteren. Daarom zit ik ook hier. Want ik accepteer het niet hoe de wereld aan het worden is. Ik accepteer het niet. Gaat niet gebeuren in mijn wereld in ieder geval.
Oké? Dus ik zou zeggen, de meeste mensen die waarheid lief hebben, ja, en die een wereld willen creëren van vrijheid, zou ik zeggen, kan in deze kant van de tafel zitten. Want aan die kant is de verloren kant. Want die gaan verliezen. Ook al zegt Schwab, dat is Klaus Schwab. Als jullie dan zeg maar op mijn website gaan kijken, daar heb ik een initiatieceremonie van Klaus Schwab. Ik heb het gevonden op banned.video. Ja? Dan heb je dan heel veel video's die eigenlijk geband zijn van het internet. En daar zie je Klaus Schwab in een initiatie, in een occulte initiatie. En ze hebben een soort verhaal van gemaakt van de Sith Lord. Heel leuk, heel grappig soms om te kijken. Maar ik heb het daar gezet. Ik heb beloofd dat ik het ga doen. En ik heb het gedaan. Het zit op mijn website wel. Ik weet niet dat op pikapika.talkshow.com staat. Maar als jullie dat willen, dan geef ik die video ook aan Rita. Dan zetten ze die ook op de website van Pika Pika. Dus de enige politieke vraag die je ooit, de politieke quiz, dit is de enige politieke quiz die je ooit zult hoeven doen. Ooit in je leven. Ja? Dit is het. Dit is de vraag. Denk je dat mensen heersers nodig hebben? Denk je dat? Een meester. Ja? Want dat dachten ze ook in de tijden van slavernij. Je hebt mij nodig, want anders kan je niet, bestaan. Je kan niet voor jezelf denken, zeggen ze eigenlijk. Ja, daar gaat het eigenlijk om. Dat is dan de onderliggende boodschap. Je kan niet voor jezelf denken, mensen. Ja? Dus je hebt mij nodig. Ik ben je baas. Dus de vraag die je moet stellen, niet aan andere mensen, stel het aan jezelf. Denk je dat mensen, of niet eens mensen, zet jezelf je naam daar. Denk je dat Glenn heersers nodig heeft? Ja? En mijn antwoord daarop is een dikke nee. Ik heb geen heersers boven mij nodig om mij te vertellen wat ik moet doen. Want ik ben een soevereine mens, ik begrijp wat goed en kwaad is, dus ik hoef niemand te vertellen. Niemand hoeft mij te vertellen. En ik doe mee en ik harmoniseer met de natuur. Ja? Er is een Rosicrucius, volgens mij is zijn naam was Maxwell. En hij zei van de Rosicruciër ideologie van leven is namelijk dit. Is namelijk dit. Probeer, wanneer je leeft, zo min mogelijk kwaad te doen. Niet kwaad. Zoveel mogelijk schade te veroorzaken. Dat is het. Dus als ik jou iets mag leren vandaag, dat is dat. Dat is een van mijn levensmotto. Ik leef en ik probeer zo min mogelijk kwaad te doen. Obviously, je moet nog steeds eten, dus je maakt dingen kapot. Deels. Maar we zitten nou in een evolutieproces. Op een gegeven moment komen we op een bewust niveau dat we weten van we kunnen ons leven behouden zonder veel kapot te maken op aarde. Daar gaat het om. Oké? Dus wat ik heel graag wil is dat wij onze giftige geloofssystemen verwijderen van ons interne geloofssysteem die we hebben. En ik zet hier een hele mooie Satan-kaartje met de Satan-dingen, want dat is het ook. Het zijn satanische gedachten. Oké? Wat ze hebben gedaan, want de meeste mensen die dit soort instanties bouwen, zijn occultisten. De meeste. Ja? Ik zeg niet de mensen die meedoen. De mensen die jij misschien stemt en meedoen, die hebben misschien oprechte bedoelingen. Maar ik zeg ook van luister, ook wel ben je oprecht, het is jouw verantwoordelijkheid te weten waar je mee aan doet. Je bent bezig met iets satanisch. Dus je hebt de verantwoordelijkheid om te begrijpen dat dat satanisch is. Oké? En dan jij hoeft niet te geloven in Satan. De mensen die hierachter zitten geloven daarin. En daarom bewegen ze. Ze doen meer dan jij in ieder geval. Want onze wereld wordt steeds meer satanisch. Ja? Ja, hier zegt Anna. Je hebt geen hersenen, maar een werkgever heeft een werknemer nodig en ook andersom. Nee, maar ik begrijp je Anna, ik begrijp waar je naartoe wil gaan. Maar hij hoeft niet je heersers te zijn. Want, en dit is het geheim mensen, hoe kunnen we het anders doen? Dit is het geheim. Een lichaam bestaat uit 2 armen, 2 benen, teentjes, mond, neus, ogen, ja, oren. Men moet gaan begrijpen dat allemaal stuk voor stuk uniek zijn. Dus wij zijn ook
in het lichaam van de wereld, kan je zeggen, zijn wij ook als mens uniek. Elke cel in je lichaam zelf is uniek. Oké? Maar moet je je voorstellen dat als de mond zegt van, weet je wat, ik wil het oog zijn. Of als het oog zegt van, weet je wat, ik wil het oor zijn. Ja? Als het oog zegt, ik wil het oor zijn, hoe kunnen we dan zien? En als het oor zegt van, nou, ik wil het mond zijn, hoe kunnen we dan horen? Ja? Dus wij hebben allemaal een plek in deze creatie. En we maken deel van. Dus we kunnen niet allemaal hetzelfde gaan doen. Daarom moet er authenticiteit zijn. Oké? Dus we zijn één geheel en we werken samen in harmonie tot één geheel. Daar gaat het om. Oké? Dus deze politieke, ja, heel vaak. Eigenlijk altijd. Een heerser. En trouwens, democratie is niet anders dan monarchie trouwens hoor. Is niet anders. Democratie is niet anders dan monarchie. Het is alleen maar, het verschil is dat in plaats van dat er één heerser is, monarchie betekent één heerser. Eén heerser. En democratie betekent heerser in de handen van een paar. En dan meestal zijn dat de elite. Oké? Ja? Dus het is gebaseerd op een Santanisch concept. Want de monarchie moet intern zijn. En de anarchie eigenlijk moet extern zijn. Nu hebben we het andersom gedaan. Ja? We beheersen onszelf niet. En we hebben een externe monarch. Ja? Dus dat is het probleem. En dat heb je ook. En waarom heb ik deze tarotkaart gebruikt? Want het is de nummer 15. Het is per definitie niet zo slecht. Het letter hier die je hier ziet is Ayin. Is een Hebreeuwse letter. Betekent zien. Ja? We zitten in een illusie. Dat is het eigenlijk. Daarom heeft de duivel ons in de ketting. Maar zie, de ketting is niet strak. Het is een vrijwillig slavernij waarin we zitten. En je ziet het ook. Want als de regering komt met al deze slaven oplossingen, we doen het vrijwillig mee. Zie je dat onze voorouders meer wisten hiervan dan wij zelf over weten? We doen vrijwillig mee. En dat is ook om te huilen. Ja? Geld is een geloofssysteem, mensen. En trouwens, waarom is politiek een geloofssysteem? Want jij moet geloven dat ze voor jou het beste bedoelingen hebben. Je moet het maar geloven. Je weet het niet. Daarom is het een geloofssysteem. Dus op het moment dat je gaat stemmen, is het een geloofssysteem. Dus voor de mensen die daar lopen en zeggen van ik ben atheïst, ik ben agnostisch of whatever de naam ze dan aan zichzelf geven. Newsflash, als je in politiek gelooft, dan heb je een geloofssysteem, dan ben je geen atheïst. Dan geloof je in politiek. Ja? Zo zie je, je bent zo geïndoctrineerd, je weet niet eens dat je gelooft. Politiek is geloof, want je moet maar geloven dat ze het gaan oplossen überhaupt. Ja? Maar geloven maar en jouw verantwoordelijkheid aan anderen geven en denken dat gaat werken. Heel veel succes daarmee. Geldt ook precies hetzelfde. Sorry hoor mensen, maar dit papier, ja, is waardeloos. Op het moment dat jij als persoon zegt van ik wil hiervoor beloond worden, gewoon worthless piece of paper, letterlijk, dat is een geloof. En het werkt alleen maar zolang mensen in geloven. Op het moment dat mensen zeggen van ik accepteer geen geld meer als legitieme betaalmiddel voor mijn werk die ik verricht, dan is het afgelopen. Zo simpel is dat. Maar we zitten nog steeds, again, in die illusie. We zitten in een illusiewereld. Daarom zeggen ze tegen de mensen, je moet maar wakker worden. En ik heb een podcast, jongen, ik heb al deze dingen uitgelegd, wat zelfs die kleuren betekent. Ja? Zelfs de kleuren hebben een psychisch, beïnvloedt je psychisch in je hoofd. Oké? In je geest. Het idee dat mensen zoveel van geld houden, heeft te maken met het kleur groen hier. Groen is de kleur, niet rood. Groen is de kleur van liefde. Daarom is de aarde, heeft zoveel groen. De aarde probeert ons zoveel mogelijk liefde te geven. Want in liefde hebben we wat? Vrijheid. Dat is wat je krijgt in liefde. Vrijheid. Ja? Zo dom zijn we om te geloven dat er een QR-code het beste is. Als je dat niet hebt, verziek je een ander.
Doordat een behoorlijke leugen is. Glenn, je hebt gelijk zoals je uitlegt. Ja, maar dit is het gewoon. De mensen zien die dingen en zeggen, oh, het is een goede oplossing. Nee. Het is geen goede oplossing. Het is de slechtste oplossing die je maar kan bedenken. De enige wat je wil doen is, je geeft hun meer macht. En ze gaan het niet zomaar loslaten. Om dit los te krijgen, is oorlog voor nodig. Dan komt er een civiele oorlog als ze zo door blijven gaan. Ja? En dat is het probleem. En dat proberen we dan zeg maar te voorkomen. Want er komt een civiele oorlog op het moment dat deze wezens, dat deze instanties beweren dat ze onze heersers zijn. Dat proberen we te voorkomen. Door liefde. Ja? En als je mijn website hebt gezien, ik heb een slang daar. Ja? En het heeft de slang van de Gadsden vlag. Zo heet het. En het zegt, don't tread on me. Niet over mij heen lopen. Want het is een slang die je continu waarschuwt. Doe dat niet. Doe dat niet. Doe dat niet. Doe dat niet. Maar op een gegeven moment, tijd is op. Ja? En dan zullen de goede, die moeten maar genadeloos zijn met het kwade. Wat andere, dit is het makkelijkste om te begrijpen. Andere onzin. Al die psychopaten die daarin meedoen ook nog eens een keertje. Ja? Je kan niet direct naar God, je moet via een andere, een tussenpersoon gaan, et cetera, et cetera. Ongelooflijk. Moderne slavenketting is digitaal. Dat klopt. Civiele oorlog, maar als eerste een burgeroorlog. Maar zo worden we wakker geschud. Ja. Ja. We beginnen inderdaad zo. Het begint zo. Want wat gebeurt er nou? Wat ze nu aan het creëren zijn is, ze proberen de mensen tussen elkaar te laten vechten. Want je hebt degene die bijvoorbeeld gevaccineerd zijn en degene die niet gevaccineerd zijn. En dan gaan ze dan die tweeën proberen tegen elkaar te zetten. Dat hebben ze al in Nederland gedaan met Hugo. Hugo heeft dat gedaan. Ja, maar we kunnen niet meer zo doorgaan. We kunnen niet altijd deze regels hebben. Want er zijn een aantal mensen die niet hebben gevaccineerd. Hou je kop dicht. Manipulateur. Hou je kop dicht. Dat is onzin. Andere idioten zijn al die religieuze mensen. Weet je, die christenen, joden en al die. Dat is allemaal niet voor bedoeld. Ze gebruiken het wel om mensen te controleren. Het is allemaal controle, mensen. Allemaal controle. Het gaat om controle. Controle over je leven, controle over. En er is een doel ervoor. Ik ga mijn best doen om dit voor jullie gewoon in elkaar te zetten. Zodat jullie begrijpen waarom ze die controle willen hebben ook. Ja? Want het gaat een beetje soms buiten mensen hun begrip. Oké? Dus daarom probeer ik gaan kijken hoe ik dit ga samenstellen. Want dit probleem die we hebben op aarde gaat verder dan de aarde zelf. En dat is het enige wat ik ga zeggen tot hiertoe. En deze mensen die achter deze systemen zitten, achter religie, achter geld en achter, het is hun plan, het is hun ding. Waar ik eigenlijk niet mee bemoeid wil zijn. Maar we zijn indirect en zelfs direct nu mee bemoeid. Oké? Maar dit zijn allemaal ook dingen die deels, de geschriften en de verhalen die in de Bijbel en in de Koran, die grotendeels, heel veel van die dingen zijn waar, maar ook heel veel niet. Oké? En ik heb hier, voordat we verder gaan, ik heb hier een hele mooie tekst. Degenen die gelovig zijn, vraag aan je pastor om hierover te gaan prediken. Waarom predigen ze deze dingen niet in de kerk? Mensen, ik ben vanaf mijn 15e jaar bemoeid geweest in de kerk. Dus ik weet hoe pastors denken. Ja? Ik weet hoe deze mensen zijn. Oké? Daarom heb ik al deze kennis ook van de Bijbel. Oké? De vraag is, waarom gaan de pastors niet deze tekst prediken? Geen rente. Woeker. Leningen geven. Het staat in de Bijbel, mag niet. En het is zelfs slecht vertaald. Want de Engelse vers zegt ook dat je niet eens geld mag lenen. Oké? Of rente. Het is toch immoreel om iets te vragen, om meer te vragen voor iets om meer te vragen
een waarde te vragen meer dan de normale waarde van iets. Het is toch bizar? Het mag niet eens van de Bijbel, laten we het even zo zeggen. Ja? En alle christenen negeren dit natuurlijk. Hè? Laten we gewoon het geldsysteem daar laten. Doen wat hij wil. En dan is het dan de religie. Nog iets. Trouwens, wie heeft de Christus gekruisigd? Het waren de regeringslieden en de rabbis. Ja? Die hebben het, dat is een beetje, mensen ja, seministisch. Nee, niks seministisch. Als we de verhalen gaan begrijpen, dat is wat de Bijbel zegt tenminste. Oké? Dus, kan je daarachter, wat ik je wil uitleggen is niet om Joden te haten en zo. In fact, ik heb Joden vrienden en ik hou van ze. Allemaal. Oké? Daar gaat het niet eens over. Punt gaat er namelijk over dit. De Christen zelf, waar alle christenen zo geweldig daarnaar kijken, die was tegen de regering, tegen de Romeinen en ook tegen de gevestigde religieuze leiders van toen. Oké? Hij was zelfs naar de tempel gegaan en alles kapot gemaakt in de tempel. Imagine that. Oké? Want al deze dingen, al deze structuren, die zitten allemaal één God te aanbidden. Dat is een God. Dat is de echte God van de wereld. Iedereen gaat elke dag opstaan voor geld. Ja, dat is het. Dus het idee is, verwijder deze geloofssystemen. Verwijder het geloofssysteem dat politiek iets voor je kan betekenen. Verwijder het geloofssysteem dat geld überhaupt iets kan verbeteren. Verwijder het geloofssysteem dat religie iets kan verbeteren. Religie gaat niks verbeteren in de wereld. Ik wens ze heel veel succes. Ja, en verwijder het geloof dat je naar de hel gaat. En dat er een zogenaamde hemel en hel achter. Dit zet mensen automatisch in een soort van ik ga niks doen. Ik ga genieten of ik ga zo weinig mogelijk doen, want ik heb Jezus aangenomen als mijn Heer, dus ik hoef niks meer te doen. Ik ga al naar de hemel, dus ik ga nu niks meer doen. Zie je het probleem in dit soort geloofssystemen? Dat is wat wij nu krijgen. Niemand doet niks. Iedereen zegt van ja, Jezus komt toch wel. Dus laat ze maar gewoon lekker doen wat ze willen. Nee, Jezus komt niet. Newsflash. Wij waren wel slaven en slaven. Want die verhalen hebben de donkere occultisten ook in de Bijbel gestopt. Zodat jij passief blijft. En gewoon nemen en accepteren maar gewoon wat ze willen. Ja? Haal die geloofssysteem van het lot. Ja, het is mijn lot. Het is maar mijn lot wat er allemaal gebeurt. Het is maar mijn lot. Nee, je kan je lot veranderen. Je kan dingen manifesteren in de wereld. Haal die geloofssystemen. Haal de geloofssysteem dat je dan zeg maar daadwerkelijk echt sterft. Ik heb vorige week net ook al verteld. Dat je hebt je innerlijke ikke. Oké? Dus we zijn eigenlijk, je lichaam neemt een andere energievorm aan eigenlijk. En je krijgt, als je lief bent, krijg je weer een andere lichaam. Dan ben je weer hier. Ja. Dus wat we willen is, alles wat jij doet op deze oppervlakte, heeft een directe effect. Alles wat je nu doet. Begrijp dat, want dat is heel belangrijk. Ja? Dus als je een fout maakt op dit niveau van bestaan, zul je er nu fysiek ook boeten. En als je er nu niet boet, dan krijg je het in het volgende leven toch wel. Ja? Dus relax, chill. Ja? Je hoeft mensen niet, mensen hebben hun eigen proces, maar zorg ervoor. Het punt is dat wij moeten allemaal naar richting vrijheid gaan. En dan in dat kan je je eigen ervaringen hebben, je eigen zelf zijn. Ja? Dus je moet, maar andersom is het ook waar. Dus als je iets goeds doet, dan hebben ze in het Nederlands een hele goede ding voor. Wie goed doet, goed ontmoet, dat is waar. Oké? Dus het goede, je krijgt ook, je plukt ook de vruchten van het goede. Dat zet mij in de positie om ook een klein beetje over karma te gaan praten. Ja. Ja, het is een bankrekening. En die bankrekening staat nooit op nul. Dat is een hele goeie. Dit is onze eigen karma, zegt Eva. Dat klopt. Ja. Dus wie goed doet, goed ontmoet. Karma, die speelt een belangrijke rol in onze educatie. En we noemen het karma, maar eigenlijk in het Westers is het oorzaak en gevolg. Dat is allemaal niet zo moeilijk. Cause and effect, dat hebben ze zelf wetenschappelijk bewezen. We hebben Newton voor te bedanken. We hebben al deze wetenschappers voor te bedanken.
oorzaak en gevolg. Ik hoef niet eens, zeg maar, te onderbouwen, want iedereen weet, het is iets dat bestaat. Deel van de natuurwet dus. Oké? En voor degenen die het niet weten, meestal deze mensen waren ook occultisten. Deze belangrijke wetenschappers. Oké? Dus oorzaak en gevolg, de wet van karma, beheerst de objectieve moraliteit. Ja? Want op het moment dat we niet moreel zijn, krijgen we deze bullshit. Wat je nu ziet in de wereld. Oké? Ik geef er nu als voorbeeld, want dan is het heel direct van waarover ik het heb ook. Ja? Immoraliteit creëert slavernij. Dat is het. Moraliteit creëert vrijheid. Ja? En slavernij is makkelijk, want slavernij is niet... Mensen denken van, oh, slavernij in tijden van Afrika. Nee. Zelfs de blanken worden nu ook tot slaaf gemaakt. Ja. Zelfs de slaven van toen worden ook nu zeg maar de blanken, die worden nu ook tot slaaf gemaakt. Ja. Ze hebben de neiging om een soort een tussenpositie te nemen als middelmanagement. Ja, noemen we dat. Maar middelmanagement moet ook troep van management nemen, van de directie. Ja? Zoals ze noemen, stront rolt naar beneden. Ja? Dus dat betekent gewoon dat je dan hebt... Het verschil is alleen maar dit. Daarom, ik ben niet van de partij als ik ga werken om met andere collega's te discussiëren over werkposities. Want het is gewoon heel simpel. De luxe slaven, dat is de ene slaaf die gaat discussiëren met de andere slaaf. Om te kijken welke slaafpositie ze het beste is voor hun slavenbestaan. Oké? Dus het is... En een werken is niet slecht, mensen. Daar gaat het niet om. Oké? Maar het is de vorm waarin het gepresenteerd wordt. Naar ons toe. Want het idee is van niks wat je nu eigenlijk zeg maar... en dan ga ik een andere hoek in. Die wil ik eigenlijk niet ingaan. Maar het principe is dat... Jij moet begrijpen dat wij soevereine mensen zijn en we moeten samenwerken in plaats van onder elkaar te werken. Oké? Anna zegt, het kabinet is eigenlijk satanisch bezig. Heel erg. Heel erg. Ja? Terwijl dat volgens de wetten niet mag. Karma pakt ze zeer krachtig. Ja, karma pakt. Maar karma pakt niet de mensen die... Dat is het probleem. Karma die pakt de mensen die het uitvoeren. De polities. De militairen, die krijgen het. De andere mensen die krijgen ook karma, de mensen die erover nadenken. Maar het is een andere type. De mensen die het daadwerkelijk het werk uitvoeren, zeg maar, uitvoerende de macht, zeg maar, die krijgen het hardst aan. Heb ik medelijden met ze? Nee. Het is één klein beetje. Nee. Want je bent immoreel bezig, je moet stoppen gewoon met wat je aan het doen bent. Ja? Yo, ik ben gaan vechten voor... Nee, niemand heeft je gevraagd om het te gaan doen. Sorry, ik ben zo hard. Ik ben wel liefdevol. Mensen moeten gewoon beginnen nu moreel te zijn. En daar heb je geen oorlog voor nodig. Heb je geen oorlog, überhaupt. Ja? Dus, en karma zit ook in de Bijbel trouwens. Laat u niet misleiden. God laat niet met zich spotten. Want wat een mens zaait, dat zal hij ook oosten. Dat staat in de Bijbel. Al deze dingen staan in de Bijbel ook. Want zij zijn gebaseerd op occulte kennissen. Ja? En karma is het Oosterse woord, maar voor ons is het... ja, het is een hele goede verbetering trouwens. Want dat heb ik ook gezegd vorige keer. Dat wij hebben eigenlijk niet eens een democratie. Wij hebben gewoon een parlement. Je kan alleen maar het parlement kiezen. Dat is het eigenlijk. Ja? Dat is het eigenlijk. Wij hebben niet eens een echte democratie. We hebben nog steeds monarchie. Maar we gaan een keertje erover hebben. Ja? Niks doen is ook geen optie. Want wat gebeurt er als je niks doet? Kijk om je heen. We doen nu niks. Kijk om je heen. Ja? Wat is dan de prijs van niks doen? Karma is niet dom hoor. Hij weet dat sommige mensen lui zijn. Oh, laat maar iemand anders oplossen. Ja? Karma is niet dom hoor. Hij is niet dom. En de meeste mensen die niks ook doen, die verliezen hun baan. Ja? Ja, want karma is bezig hoor. Die verliezen hun baan. Ze weten niet wat ze moeten doen. Ze zijn in de war. Karma is bezig. Je kan niet niks doen. Wat is dan de prijs? Als je niks doet, als je nu niet leert, ga nooit meer leren. Ja? Dat is het. Jadira zegt, ik begrijp niet dat mensen zelf niet inzien. Ja, ik begrijp het ook niet, Jadira. Dat zou ik wel willen. Ja? Ik heb karma beheerst ook trouwens, niet alleen maar
objectieve moraliteit. Maar karma beheerst ook wat we noemen, ja, eigenlijk reïncarnatie. Maar het woord die je zoekt is eigenlijk metempsychose. Daar heb ik een keertje over gehad. Ga ik niet zoveel over hebben, over reïncarnatie, want die heb ik een hele podcast erover, met Rita erover gehad. Ja, maar het idee is dat het ziel vooruit gaat. Het gaat vooruit. Vooruit gaat het. Je ziel. Het gaat niet achteruit meer. Dus als jij niks doet en je zegt van ik ga stilstaan, duwt karma je vooruit. Ook al vind je het leuk of niet. En meestal ga je pijn lijden. Meestal. Ja, Jadira, weet je, ik ga in de toekomst, ik denk seizoen 2 ga ik kijken als wij ook kunnen inbellen. Want ik vind het ook leuk om van jullie te horen en met jullie te praten. Ja, dus inderdaad, wat Rita zegt is van, wat Jadira zegt is van, ik vind het wel jammer dat we niet kunnen inbellen. Ja, maar ik denk dat de volgende seizoen gaan we wel kijken op een manier zodat mensen kunnen inbellen. En dan kan je ook jouw eigen, je kan vragen stellen, maar je kan ook je eigen ideeën ook gewoon eventueel naar buiten brengen in de show. Dat vind ik ook best wel leuk. Ja? Ik stem op mezelf, zeg Eva. Ik stem op mezelf. Dus karma is niet per se een straf, by the way. Dus ga die fout niet maken. Ja? Het is meer een soort van, het duwt je aan een richting de creator toe. Dat is het voor bedoeld. Dus wat is wederkerigheid? De samenwerking, de harmonische samenwerking tussen twee extremen. Als we praten over wederkerigheid of zelfs de tarotkaart bepakken die we in het begin hadden over de geliefde, dat is dan de samenwerking tussen de mannelijke en vrouwelijke krachten. Ja? Dat is wederkerigheid. Het idee, het inzicht dat je niet iets kunt vragen dat je zelf niet bereid bent om te doen. Heel vaak krijg je dat mensen iets willen hebben die ze zelf niet bereid zijn om te doen. Dat is het probleem. Dus als ik bijvoorbeeld iets neem, probeer ik altijd iets te compenseren daarmee. Dat is een hele mooie kwaliteit van mensen. Heel mooi is dat. Ja? Dus in het Engels zegt men, karma is a bitch. Ja, ik vind het een beetje grof gezegd, maar het is wel waar. Ja. Super, ja, aan mij zegt super inbellen. Ja, ik ga het werk van maken om in te bellen, mensen. Ik denk dat het leuk is. Ja? Maar karma, dit is het. De realiteit dat actie de tegenovergestelde is en gelijk is aan reactie. Er is een beweging, een ritme tussen die twee krachten. Ja? Geven en nemen. Moreel geven en nemen. Niet alleen maar nemen. Nee, geef terug. Wat ik ook doe bijvoorbeeld is als je planten eet. Ja? Je eet een plant en wat ik doe is ik plant het weer. Dus elke keer als ik eet, geef ik weer terug. Ja? Dus als je dit in jouw persoonlijkheid kweekt, creëer je echt een supermens. Een moreel mens. Oké? En dan kan je ook zien van, sommige mensen hebben me gevraagd, ja, maar ik wil een man hebben die me 10.000 gulden geeft per maand. Dan zeg ik wel, de antwoord is heel simpel. Maak zelf 10.000 gulden. Ja? Je moet zelf bereid zijn om die 10.000 gulden te maken, dan krijg je hetgene wat je zoekt. Dus wat je wil, moet je eigenlijk zelf eerst zijn. Ja? Dus iemand kan niet vrijheid willen of moraliteit willen in de wereld, terwijl hij zelf niet moreel is en zelf niet vrij is. Oké? Dat is het. Dat is het geheim. Of dat is hetgene wat van ons is verborgen gehouden. Ja? En ik geef het nu vrij, gratis weg. Dus we moeten leren discrimineren. Om dat te zijn, moeten we leren discrimineren. We moeten leren, discriminatie is, je mag discrimineren. Alleen, discrimineren is ras en geslacht is onzin. Het slaat nergens op. Maar je moet wel discrimineren tussen goed en kwaad. Dat moet je leren discrimineren. Daarom heb je de Adam en Eva. Ze hebben een beetje letterlijk genomen in de wereld. Zo zie je, satanische mensen doen dingen letterlijk, terwijl symbolisch bedoeld wordt. Idee is, er zijn twee verschillende krachten met kwaliteiten. Dus vrouwen, je hoeft niet een man te zijn. Mannen, je hoeft geen vrouw te zijn. Hoeft niet. Ja? Het punt is de kwaliteit van een man en de kwaliteit van een vrouw. Ik praat niet over jouw preferences, je voorkeuren. Daar ga ik niet hierover hebben.
Ik praat over kwaliteit als mens. Een vrouw heeft, soms zeg ik zelf, vrouwen hebben meer kracht dan mannen zelfs in zekere zin. Je kan zeggen, mannen, ik noem dit een actieve kracht. En mensen die nemen me kwalijk als ik dit zeg. Mannen zijn actieve kracht. Ze kunnen direct, letterlijk vechten bijvoorbeeld. Ja? En vrouwen hebben passieve kracht. Ze kunnen alles voor elkaar krijgen zonder één steen op te tillen kan je zeggen bijna. Oké? Dus laten we even kijken. Ik heb een paar klop even geven en nemen, maar sommige mensen willen alleen maar... Ja, dat is het probleem dus. Mensen die alleen maar willen nemen, zijn immoreel. Ja? Is het echt waar, maar er zijn van die christenen die geven en niets willen nemen. Het is ook niet goed. Ja? Terwijl ze het hart van de dankbare persoon behoorlijk hard trapt. Klopt. Het moet altijd heen en weer gaan. Het is een wisselwerking. Ja? Het gebruiken van de juiste discriminatie, maar dat krijg je alleen maar als je begrijpt wat goed en kwaad is. Je kan niet goed discrimineren als je niet goed en kwaad van elkaar kan onderscheiden. Ja? En liefde die vormt een hele belangrijke rol op het moment dat je besluit gaat nemen. Dat is waar liefde in komt. Ja? Dus dat is het. Ja? Tegenpolen heb ik over gehad. Goed en kwaad. Ja? Juist geven, juist wegen en meten op balans te vinden om de negatieve gevolgen van fouten uit het verleden te overwinnen. Eenvoud, harmonie en orde, waarheid, eerlijkheid, billigheid, verantwoordelijkheid, win-win altijd creëren. Als ik onderhandel met mensen, als ik met mensen afspraak ga maken met mensen, probeer altijd een win-win situatie te creëren. Dat is een hele goede kwaliteit als onderhandelaar, zeg maar. Ja? Ga niet afspraak maken waar alleen maar één partij goed eruit komt. Daarom is een sociaal contract niet goed. Want alleen maar de regering heeft baat bij. We gaan in jouw huis wanneer we willen. Nee man, laten we alleen maar die wet maken. Want echt doen gaan we nooit doen. Ja? Echt, nee doen we niet hoor. Doen we niet. Ja? Omdat de regering zo te vertrouwen is. Zo te vertrouwen is mensen. Ja? Maar laten we die... Kijk, als je het nooit zou hoeven te gebruiken, waarom begin je überhaupt aan een noodwet bijvoorbeeld? Waarom begin je eraan? Omdat je dan het wil gaan gebruiken in de toekomst. Daarom. En ik wil iemand hebben die zegt me dat dat niet waar is. Ik wil iemand van hun hebben die zegt tegen mij dat het niet waar is. Ja? Want dan heb ik... Beide manieren zal ik winnen. Want als ze dan willen bewijzen dat het niet waar is, gaan ze het niet gebruiken. Halleluja, ik heb gewonnen. Ja? En of gebruiken ze het. En halleluja, ik heb gewonnen. En ik wil niet eens winnen trouwens. Ik wil gewoon dat deze slavenstructuren gewoon weggaan uiteindelijk. Ja? We moeten dit gaan doen. Hemel op aarde brengen. Ja? De gedachtegangen van de Vader moeten we hier naartoe brengen. Niet de gedachtegangen van ongeïnformeerde mensen. Of satanische mensen. Oké? Want dat hebben we heel veel mensen die rondlopen. Die denken, die weten hoe ze problemen kunnen oplossen. Ze kunnen die problemen niet eens oplossen. Mensen, ik heb met studenten, doktoren gesproken, heel vaak. En ik heb ze gevraagd, krijgen jullie nutrition op school? Dus ik heb het Nederlandse woord nu even niet bij de hand. Maar nutrition, dus niet alleen de gezondheid eigenlijk. Dus de voeding. Dus de vitamine en mineralen leren ze jou in de programma van doktoren om arts te worden. Leren ze je die dingen, ook op specialisaties, heel vaak. En de antwoord is nee. Ik heb verschillende gevraagd ook. De antwoord is nee. Ze krijgen een uur per week in 1 jaar van hun hele opleiding, krijgen ze dat over voeding. Over welke mineralen, vitamine, welke planten misschien beter is voor bepaalde dingen, voor je gezondheid. Je krijgt dat niet. Wat ze krijgen is een dikke boek. Die zegt van, als je pijn hebt, ga die pilletje kopen. Als je dit hebt, ga die andere pil kopen. Kijk mensen, ziek zijn is een inbalans. Hier wil ik naartoe gaan. Is een inbalans in je lichaam. Ook hoe je het keert omdraait, is dit een inbalans. En die kan je alleen maar oplossen als je weer in balans bent. En in balans gaat... Je moet begrijpen hoe het in elkaar zit. Je lichaam in elkaar zit. Hoe het samenwerkt met de hemel in dit geval. Met de creator. Hoe het samenwerkt met de aarde waarop we leven. Ja? Dus we kunnen niet geloven dat als we het lucht vervuilen, dat het allemaal goed komt. Het gaat niet goed komen. Ja? Over 2 weken ga ik een gastspreker in het programma hebben.
vanuit de Pika Pika platform een uitnodiging krijgen. En het gaat over, ik heb het genoemd een bonus aflevering, de 23 november. Dus volgende week gaan we hebben over fatsoen. De 23e hebben we over de chemtrails. Dat gaat hierover, over het vervuilen van de lucht. Het is gewoon ter informatie en het is een hele mooie overbrugging naar seizoen 2 toe, waar ik over dit soort dingen meer aandacht ga besteden en waar mensen ook kunnen bellen. Ja, mensen die doen net alsof openbaar toneelschool, ja, kan me voorstellen. Oh god, het is echt vreselijk. Liefde. Mensen, het geheim om twee extremen, zeg maar, bij elkaar te brengen, ja, is liefde. Liefde is de ingrediënt die je nodig hebt. Ik begrijp ook wel dat mensen ziek zijn, dat is niet het probleem hoor. Maar de wereld is niet alleen maar over deze mensen. Er zijn ook andere mensen die hierop leven. En wij moeten met elkaar omgaan met liefde. En dat betekent ook niet dwingen. Punt. Klaar. We kunnen wel blijven lullen hierover, maar het is nou eenmaal zo. Op het moment dat mensen toch gaan dwingen en toch denken dat ze in de waarheid zitten, of dat ze dan gaat de balletjes rollen. Dan gaan dingen rollen. Want dan ga je dan, zeg maar, ik denk, laat me het even zo ver gaan, dat even wordt gemaakt dat God zelf hiermee gaat bemoeien dan. En dan ga je zien hoe ver het allemaal gaat komen. En kijk, dit programma is bedoeld zodat wij begrijpen wat goed gedrag is en slecht gedrag is. Dat is alles. Dat is een van de voornaamste doelen. En wat gebeurt er op het moment dat je goed handelt? Je voorkomt alle ellende. Daar gaat het eigenlijk om. En we creëren automatisch hemel op aarde. Want dat is wat we willen. Mensen gaan automatisch uit liefde handelen. Je kinderen groeien in liefde op. Ja? Ze krijgen ondersteuning van iedereen die in liefde met elkaar omgaat. Ja? Nu is dat niet het geval. Oorlog gaat allemaal weg. Het is niet idealistisch wat ik aan het praten. Het is iets dat haalbaar is. Alleen wij moeten besluiten om te zeggen van nee, we gaan niet heersers hebben. Want dat is het probleem. Op het moment dat wij onze verantwoordelijkheid overdragen aan Pieper de Clown. Ja, Rutte, ik noem hem Kutte. Ja, en Pik Pizzas. Of wie dan ook die dan die post gaat nemen. Want ik ga niet op één persoon focussen, want ik ben niet geïnteresseerd in die persoon zelf. Ik ben geïnteresseerd in het concept. De wortel van het probleem. Het zijn deze instanties. Het is niet die Rutte die dwingt je om niks te doen hoor. Je moet tegen hem zeggen van nee, je gaat niet bepalen wat ik doe in mijn leven. En punt. Ja? Dus authentiek blijven. Ik heb u die uitleg gegeven over hoe je dan authentiek blijft. Omdat elke cel in een lichaam authentiek is. Het is uniek. Oké? Dus maar bij het samenwerken tot één geheel komen we waar we moeten komen. Oké? Dus je gaat merken op het moment dat je dan zeg maar meer gaat verdiepen in de occulte en in het mystieke en wetenschap en dat soort dingen, dan ga je dan begrijpen dat wij eigenlijk bedoeld zijn om, nummer 1, in vrijheid te leven. Nummer 1. En nummer 2, dus al deze stress die mensen hebben, hoeft allemaal niet. Waarom kiezen we voor die dingen niet? Maar men wil wel een slavensysteem blijven behouden van geld verdienen voor je werk. Ja? Wat de vader bedoel ik God. Wat de vader vanaf dag 1 bij creatie de bedoeling was, is dat wij allemaal in vrijheid blijven. Alles krijgen wat we nodig hebben voor ons leven. Ik ga een speciale podcast, maar zelfs een speciale eigenpad show hiervoor maken. Om uit te leggen wat een mogelijke oplossing kan zijn. Want alles wat we nodig hebben kunnen we krijgen. De wereld is van de mensheid, niet van een groep mensen. Ja? Dus dat betekent ook, iedereen heeft recht voor kleren, iedereen heeft recht voor eten. Ik bedoel, eten is gratis mensen. Je hoeft niet naar de supermarkt te gaan om te eten hoor. Oké? Het probleem is dat wij lui zijn, dat is het probleem. Om zelf naar de boom te gaan om te plukken. Maar daar gaat het om, je moet gaan plukken. Ja? Ik heb mensen gezien ik was een tijdje in Zuid-Amerika, ik heb mensen gezien letterlijk. In Zuid-Amerika heb je overal bomen met vruchten. En mensen laten die vruchten allemaal bederven en die zijn organisch. Gaan ze die troep met pesticiden in de supermarkt halen. Ongelooflijk.
Hoe geïndoctrineerd kunnen we zijn? Dat is een lange uitleg. Bewust van het feit dat we via ons wijszintuigen voortdurend de wet van polariteit ervaren. Die door karma onze werkelijkheid voortdurend tussen twee tegenstelde uitersten beweegt. Dus we worden continu in onze werkelijkheid tussen die twee polen, ja, goed en kwaad, ja, continu mee bestormd. En dan moeten we het vermogen hebben om deze tegenpolen te herkennen en te neutraliseren door dienovereenkomstig te handelen. Authentiek te zijn, liefde te communiceren en om zo te zeggen de hemel op aarde te brengen. En hier wil ik ook een conclusie uittrekken. Wederkerigheid is een simpel idee dat we niet iets kunnen doen zonder de prijs erover te betalen. Dus geven en nemen. We zitten in een dimensie waarbij oorzaak en gevolg manifesteren. Dat is nu, hier, deze dimensie. Het is een kwaliteit van een mens om te begrijpen wat zijn rol is op deze aarde en het goede te zaaien. Want dat is wat je wil het goede zaaien. Het moet deel uitmaken van ons morele kompas. Het is een waardevol instrument om juist te kunnen handelen. Dit is het, mensen. Ik hoop dat dit een leuke presentatie is geweest vandaag. Denk je dat we op aarde... Ik heb een vraag van Eva. Denk je dat we op aarde zijn om getest te worden? Ja, ik denk van wel. Het is een deel van onze... een van de doelen die waarom we op aarde zijn, is om te leren. Maar het probleem is, men wil niet leren. Dat is het probleem. En uiteindelijk word je toch geduwd om te leren. Hoe je een keer omdraait. Dus ja, dat noemen we inderdaad evolutie. Dus we moeten dan zeg maar vooruit gaan. We moeten eigenlijk gaan begrijpen hoe de universum in elkaar zit. Er zijn spannende dingen die gaat gebeuren op het moment dat onze bewustzijn omhoog gaat. Die vele malen leuker is dan de troep die we nu hebben gemaakt voor onszelf. Oké? Maar het is deel van onze evolutie, van onze leerproces. Oké? Maar laat me het even zo op een andere manier vertellen. We zijn in onze huidige staat van zijn, als mensheid, zijn we achteruit gegaan. We zijn niet vooruit gegaan. Met al die technologieën die we hebben, zijn we niet vooruit gegaan. Dus met dat laat ik je eventjes over nadenken. Mediteer daar eventjes erover. En als je vragen hebt, laat me weten. Je kan altijd e-mailen, Rita, via Pika Pika Talkshow platform mail sturen, bellen of tenminste WhatsAppen. En ik denk dat ik vandaag best wel wat dingen heb besproken. Ik heb alles een beetje besproken wat ik wou bespreken. Als er geen vragen zijn, dan wil ik jullie bedanken voor vandaag. Ik vond het geweldig. De vragen die ik heb gekregen, het is allemaal prachtig allemaal. Ik vond het heel goed. Het is een beetje, volgende week gaan we hebben over fatsoen. Fatsoenlijk handelen. En daarmee sluit ik dan de 7 principes af. Maar daarna krijgen we een gast in ons programma. Die heet Matt Landman. Die heeft een documentaire gemaakt van Franking Skies. Ik adviseer jullie om die ook te gaan kijken. Het is een hele leuke, een hele informatieve documentaire. Het gaat over de chemtrails. Er zijn dingen die ons lucht vervuilen. Obviously, er zijn verschillende dingen die ons lucht vervuilen. Maar ik vind het wel belangrijk, want ik heb de laatste tijden ook in Nederland heb ik dat gezien, heel vaak. Zie ik dat, die streepjes in de hemel. Ik wist niet wat ze waren. En deze meneer gaat ons uitleggen wat het allemaal inhoudt. En hoe dit ook ons gedrag aantast. Want al deze chemicaliën die ze ons voeden en ook in de lucht stoppen, die hebben een effect op onze denkvermogen. Ja? En waardoor wij dan zeg maar deze houding nemen van passiviteit. Het is allemaal goed over nagedacht. Maar we gaan er even over, want in seizoen 2 ga ik hebben over manipulatietechnieken. Althans, dat is dan het plan. Maar we moeten nog even kijken hoe we het mooi in elkaar gaan zetten. En natuurlijk dat jullie ook kunnen inbellen. Oké? Dankjewel voor alles, mensen. Het was een genoegen om jullie te hebben als bij mij in de show. Ik wens jullie allemaal een prettige dagen verder. Prettige week verder eigenlijk. En
Amalia, nou, graag gedaan hoor. Ik ben tot jullie dienst. Bedankt voor het luisteren. We zien elkaar weer volgende week. En zoals de Egyptenaren zeggen altijd, ik hou er heel erg van, Kro Ma'at. De waarheid zal zijn. Tot de volgende week, mensen.